Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie bent mij een bijzondere gast aan de tafel voor dit Omroep Friesland Café. En dit is een man die wel eens eerder gewoon te gast horen had, maar toen gaan we wat meer over zijn leven. Waar hij wij kwam, hoe het vroeger ging, hoe het zijn werk ging. En toen hebben we al een afspraak maken, als nog eens een keer mijn nieuwe werk komt, kom dan eens even del. Dan kunnen we eens even over de muziek verder praten. Hij had een nieuwe plaat uit, of tenminste een plaat aanmaken. Het is Joop van der Linden. En onder de lieknamige naam ga hij hem al een stuk jet, aan het begin van dit programma. Joop, mooi dat je bent. Welkom. Ja, bedankt. Waar hebben wij naar luisteren gekregen? Het stukje trommels. Dat is, dat is al zijn. Dat is het eerste stuk, het openingstuk van mijn plaat. En zo'n plaat met vanzelf ik een titel heb. En die plaat heet dus daarom Joop van der Linden. Ik heb alle keer fantastische nieuwsgierige titels betocht, maar later dacht ik, dit is gewoon een plaat die het zou om mijzelf, maar de bill omloods is, maar dat die moet gewoon mijn eigen naam hebben. Dat die naam heet nou, dat die plaat heet nou Joop van der Linden. En het stuk hier trommels, want er zit een heel soort gitaar op. We kennen die als componist, muzikant, Ja. producer, jouw stuk wel les. Amsterdam Klezmer bent best in ieder geval een protomai op een paard. Ja. Dit album, we hebben dit hoe praten hier. Wij maakt dat pleertje. Is dit een beetje een soort side project naast al die dingen die je al doet? Ja, het is vanzelf een sideproject, want het oren dat kost een heel soort tijd. En ik leef er van. Maar het is een bepaald moment is het een main project, zeg maar, want het is gewoon mijn eigen ding. Bij de klassenband zitten mij zo'n meisje die alle keer een mening. En dat ben ik maar één liedje van het stuk. En dit is echt mijn muziek. Dit is echt wat ik zelf maak. En daarom dat ik die namen echt Joop van der Linden, daar is dat belangrijk voor voelen. Ik kan wel een DJ-naam nemen. Ik had al een DJ-naam en ik betocht, maar ik dacht nee, dit ben ik zelf. Dus het is een nevenproject, maar het is ik gewoon waarom ik muzikant ben. Ik wil gewoon mijn eigen lood jaren litten. En dat gebeurt je wel aardig, denk ik. Ja. Dit Loet, zei dat dit zo de periode was als muzikant op dit stuit insist? Of wie dit iets was al heel lang mooi vindt? Want het is heel ritmisch, het is wat soundscape-achtig. Ja, nou, het zwaait meer over wat ik waar kom, Alex. Ik houd van heel veel verschillende dingen. Ik ben blazer vanzelf. En ik kijk heel veel muziekskreun voor blaasorkesten en voor bandjes waar ik blazer in ben, jazzbands en zo. Maar ik kijk altijd van elektronische muziek horen. Een van mijn eerste platen wie Oxygen van Jean-Michel Jarre. Nee, Equinox heet die plaat. Equinox van Jean-Michel Jarre, die vond ik een machtig mooie plaat. En ik hier altijd een belangstelling voor elektronische muziek. Ik hoor van metal. Maar ja, om dan weer een metalplaat te maken, daar ben ik al zo vol van. Dat hoeft door mij net beslist. Wie wel een leuk idee was trouwens. Ik hou van gitaar. Er zit een heel veel gitaar op deze plaat. En dat vind ik wel hartstikke leuk. Er zit wat trombone, maar dat is zo vol. Met maar 2 steken maar een trombonepartij erop. Dus het is een soort van combinatie van wat ik altijd al interessant vond. Hè. En ik van wat praktisch mogelijk weer. Want als een soloplaatsmeisje was, dan moest het allemaal zelf spelen. Dat is dit geen hoorn op, want ik kan geen hoorn spelen. Er zit wel basgitaar op, want dat kan ik wel dan. Net zo goed, maar wel goed genoeg. En zo is het een combinatie van mogelijkheden, inspiratie, ambitie, die tot deze plaat
deze plaat het eindproduct van is. Wie het moeilijk om die jongen die een eigen opdracht te horen dat het een soloplaat bluwen moest? Het is eigenlijk net helemaal een soloplaat. Er ziet Was dan wel wat smokkelen? Nou, er ziet één lied. Gijs Leef altijd op dit van de klas met het één stuk mooi spelen. En die had een hele drokke solo spelen. Dan hebben we een stuk of 3 noorden van Oerhoorn en dat zit er nog in. En dus, nou ja, dat die ik net echt een opdracht. Wie net echt een opdracht, wie meer een soort van verkenning of soort een avontuur. Nou, en op een gegeven moment zie ik dan op een punt dat ik dacht, nou ben ik er haast. Nou ken ik het net allemaal meer zelf dan. Dus toen heb ik Martijn den Duif bellen en zei, ik zit maar muziek die ik al gaan maken en daar wil ik wat mee doen. Dan ging net alleen, was het mij dan? Ja, zei hij, dat dacht ik meteen. En dus het is een solo project, maar hij is wel echt een producer. Dat het al bij Tegere ouw maken. De mix, zien invloed echt heel erg in. En ik de productie en het sound ideaal is, maar het is een heel erg analoge plaat worden. Dat is allemaal de invloed van Martijn. Dus het is een soloplaat, maar ik koer het net al in nog gedaan. Maar de muziek heb ik haast allemaal al in nog dingen. Ja, correct. Ja, zo zit het. Ze krijgt zo'n plaat best wel wat verhaal dus. Er zit het verhaal, ik heb de helft al net verteld. Nou, ik denk er wel meer, want het verhaal van Martijn is echt een heel interessant verhaal. We waren aan het jaren, want daar hebben we nog correct de tijd voor, dit keer. Ja, zeker eerst eens presenteren. Ik bedoel, vind dat nou maar eens een keer met, of net? We hadden hier nummer van eruit, dus ik kan hem nog zonder schaamte presenteren inderdaad. Ja, Willem, ik word hij de plaat officieel oorhandigen. En dan had ik een soort van ceremonie bij. Oh jee, Ja. ceremonie. Bij is de camera daar. Hallo. Ja, maar de mensen die de beeld behagen. Als je dit op de radio luistert, je kan ook naar YouTube gaan, dan publiceren we het nog eens filmpje. Dan kun je het echt letterlijk zien. Maar hij komt in ieder geval bij een plaat, een LP, een oldschool full-length album on. Nee, ja, full length, dat is nog net correct het verhaal dat ik nog even op ingaan moet. Want het is een 45 toerenplaat worden. Want Martijn is een audiofiel. En hij weet, ik werd het ook hier. Echt een jongen, oldschool, analoge. Zeg, dit is dus een sticker. Mooie sticker. Plak er nou even een sticker op. 45 RPM. Haha, fantastisch. Moest het even helemaal voorlezen. Or bad things will happen. Really bad things. Ja, fantastisch. Ja, dus Martijn is echt een vakman. Die weet alles van tape en van audio en van analoge mengtafels en zo. En hij zei, we willen gewoon de mooist mogelijke geluidskwaliteit die te krijgen kunnen. Ik heb zelf een analoge studio thuis. Althans, het is een soort van hybride studio. Maar ik heb een analoge tafel. En hij had een heel soort good mind om bij het mixen bij mij thuis hebben het mixed. En toen hij zijn tape decks bij zich en alle good. En hij zei, dit klinkt gewoon het beste op 44 toeren. Dan kun je er wat minder opzetten. Het is in totaal, dan krijgt nog geen 40 minuten. Maar hij zei, dan krijgt in alle steken krijgt echt optimale geluidskwaliteit. Dat het leeg, dat de bas echt grut is en zo. Dat het hebben we die in. Maar ja, de eerste keer dat ik hem zelf draaide, zet ik hem op 23 toeren vanzelf. Wat voor effect doet dat? Nou ja, ik dacht, die plaats zou net zo mooi worden als ik tocht hier. En toen dacht ik, en toen kwam ik erachter, toen dacht ik, dan moet ik maar gewoon een sticker maken. Er werd nog even die waarschuwing opgestuurd van, moest hem echt op 44 toeren draaien. Oors, dan komt de duivel in het circus, zeg maar. Dus daarom heb ik die stekker er nou even live opplakt. En dan is er wel het ziet ik binnenin, ziet het ik wel op de LP zelf, op het label. Maar toch verjitst het, echt hier. Ja, het is zo'n automatisme, die 23 toeren. Dus, ja. Dankjewel. Ja, alsjeblieft. Ik vind het heel eerlijk om krijg. Krijg er ook nog een poster bij. We krijgen er ook nog een prachtige poster bij, die hier in de studio ophingen. Ja. En dat er mooi net hing het, dan ga ik weer naar huis. De meeste checken, hij komt in de televisiestudio. Joop van der Linden, fantastische muzikant. Draait al heel lang mee in de muziekwereld. Wat ik al zei, componist, producer. Maar ik vond toch dat deze plaat alle omtinken verdienen. En ik is even leuk om te jaren. En daar wil ik het eigenlijk komen doen met jou. Hoe gaat dat in die holle? Hoe werkt het dat? En dan vrees er meestal bij en hoe je dat componeren. Maar we draaien er wat van. We hebben hem bij het nummer Trommels. We gaan nu naar het tweede nummer daar. Vocabel. Ja, toch maar Tredder noemen. Dat vind ik wel leuk. Vind ik prima, ja. Ja. Pont du Carousel. Bliepjes van Janneke zit erbij. Ja, dus nou ja, dat zei alles. Pont du Carousel is in Brugge in Parijs. En nou ja,
En Janneke weer daar weer een keer en toen was Janneke er ook bij en dat weer een heel mooi moment. En dit stuk heet Alex bliepjes voor Janneke, want zij neemt deze muziek bliepjes. En dit stuk is voor haar. Ja. En, Wat kist even toch even persoonlijk? Kist een plaat thuis opzetten, gewoon onder de koffie? Of, Nee, dat gaat net zo of goed. krijg je dan een vernietigende blik? Nou, dan heeft die bliepjes ver. Nee, dat... Het is een plaat. Het is mijn opzet een plaat. Omdat een plaat opzet is een ritueel. En dat is een onderdeel van de muziekbeleving. Het feit dat je die plaat die de hoes hel je moest op dat ding lezen, even schimmen uit je vanzelf. En dan zet hem on en even zit ik in. Het is echt een luisterplaat. Het hele proces van ik zet die plaat op en ik luister ernaar. Dat is belangrijk. Kist hem wel onzetten van Spotify en dan afwas je of stofzuig je of zo. Maar dan komt het net echt oer. Dus als wij hem thuis luisteren, dan luisteren we er echt naar. Dan zetten we hem on en dan gaan we zitten en dan... Dit is de plaat, we luisteren er naar. En dat gebeurt net zo vaak. Maar dat is in principe het idee. En als dat net docht, als er echt... Het is geen achtergrondmuziek. Als er maar als achtergrondmuziek onzetten was, dan verdwijnt gewoon een heel stuk van de beleving. Kijk, dat is maar een film. Ik bedoel, wij gaan dan wel eens naar een film in Greens in de bioscoop. Dat is een hele hoge beleving. Als dat op zo'n liedsschermpje, Game of Thrones bijvoorbeeld, dat past gewoon net op zo'n scherm. Er gebeurt zoveel, er zit zoveel informatie, zoveel details, zoveel diepgang. Dat kist er alleen nog uithalen als die aandacht er voor is. Dat is een beetje het idee. Daarom is het een LP. Ik omdat het volle beter klinkt. Ja, het is, Spotify heeft die plaat. Dat is echt een groot verschil. Dus, maar zeg je het? Ja. Pont du Carousel. Bregen in Parijs. Dit op de nieuwe plaat van Joop van der Linden. Die ik zie krijgen op vinyl. Ik zet ze voor maar even bij 44 rotaties per minuut. Dan krijg je ook het beste loot. Zo vertelt u correct. Ja. Het is een letterlijke soloplaat worden op één stukje nee. Maar voor de rest is het eigenlijk de betinksels van een fantastische muzikant die we kennen in een hele hoge context vaak. Van trombone tot natuurlijk de Amsterdam Klezmer Band. Maar wel leuk om eens een keer een muzikant gewoon bij een plaat in de studio te zetten. En niks hoort dan hoe die platen praten. En dan weet ik wat van jij. Hebben we correct even die. Wat is dit voor stuk wat we correct jij hebben? Hoe best daarom begonnen en hoe is het eindigen? Want volgens mij ben al die nummers een soort verslag van een soort proces. Ik ben daar. Ja, het proces is het nummer. Ja, dit is. Nou ja, dan zit ik toch. Voor mij is muziek combineren een soort van. Is haast hetzelfde als dat ik vroeger als liedjonkje mijn Lego altijd aan de gang weer. Ik hier dan 2 blokjes en dan zet ik die in een blokje op het andere blokje. En dan denk ik, oh, dat gaat misschien wel daarheen. Dan misschien nog een blokje erbij. Oh, dit wordt een vlintuig. Of dit wordt een auto of zo. En dan zeg ik, dit hier ik maar die. En ik wil gewoon on het prutsen met elektronische muzieksoftware. En toen kwamen dat belduurt kwam eruit. En toen dacht ik, dit is mooi. Dit vind ik mooi. Wat ging dus mooi doen? En toen jij ik meteen, had ik daar nou alleen nog maar een trombone oer in lees. En verder is helemaal niks. Dan heeft het een soort van
Ja, dus neemt ze correct combinatie van twee werelden. Akoestische wereld en elektronische wereld. Wordt een soort van nieuwe wereld die dan maatje kinst. En toen dacht ik meteen, dat moet dan een gedragen melodie wezen. En het is, in principe is dit 2 keer dezelfde melodie die ik kon spelen. Die heb ik uitskreun. Het is echt een compositie. Die melodie heb ik uitskreun. Ik heb het op de lessen aanzetten. Ik heb de microfoon aanzetten. En ik heb het op de trombone spelen. En toen Had je er een beeld bij dit nummer? Nee, voor mij is de muziek het beeld. Ik heb nooit beelden in mijn muziek. Ze zeggen altijd wel dat het beeldende muziek is. Maar voor mij is... Ik zag jij muziek bij beeld dan dat ik beeld bij muziek zag. Ik ben heel erg op het akoestische insteld. Ik kan niet beter maar in praten dat ik hem net onzag. Dat vind ik praktisch. Ja, was dat al uit? Ja, precies. Ja, dus die eigen, die pet en die bril. En, Ja, die dat zikje en zo. sikken, Dan gaat die ook nog daarheen. Hè. Ja. Maar als ik dan gewoon luisteren kan, dan vind ik dat volle makkelijk. Ja, kreeg. Ja. Dus dat is een beetje dat proces. En ja, ik kan er wel beelden bij oproepen, maar ik vind het alles leuker dat mensen zelf er een beeld bij hebben. En alles mooi. Dat is gewoon, moest ik net mooi vinden. Dat maakt het me net. Dat hoeft ik net mooi te wezen. Het is gewoon een soort van schets van dit voel ik op dat moment mooi. Dit wil ik gewoon graag maatje. En in principe is het gewoon een lofsong. Dus ja, dat is het. Ja. Ja. En het leuke is, het is eigenlijk zien van de eerste stuk niet te makken. Maar die elektronica. Ik weet net meer hoe ik het dienen. Ik kan het net meer reproduceren. Ik heb gewoon. Wanneer hebben we het dan? Dit is de eerste nummer van deze plaat. Dat is Wat voor periode had deze nummers van die hele plaats kunnen? 2019 denk ik. Ja. En Dit is eigenlijk een verzameling van de oren 2-3 hier. ja, ik ga gewoon een heel soort sketsen maken. En die sketsen die binnen dat stikken worden. En dat heb ik 2-3 jaar doen. En dan nog een jaar met Martijn er maar bezig. En dan nog Orly wachtje op de plaat. En dan nog een promotieplan maatje. Dat ik wel jou hier. Nou, ze kist in niet leven, maar misschien 3 plaat maatje. Ja, weer ben je Gries en Personada. Ja. Nou ja, als je dan maar valt aanpikken. Martijn, zonder R. Die screwt hij toch een beetje mee? Of is die puur Nee, hij is de van de opnames? Hij is de Of regisseur. een beetje regisseur? Ja, de opnames heb ik al zelf niet. Daar ben hij net bij. Hij, Maar ik kan me voorstellen dat als bij zijn opname dan bij hem komt en dan er nee, wel een sleutel bij mij in niet. net. Nee, alles is bij mij thuis dienen. Ja. Hij kwam bij mij thuis. Hij wende toen in Utrecht. Hij is een van de grote mensen achter Kaitopia. Dat bestaat nog niet meer. Maar hij had ik de eerste plaat van Kiteman had hij produceren en mixen en alles. En we zien een keer maar de klassement in Kaitopia en toen ziet er een soort van, ja, hoe heet dat, een kluizenaar in een hokje met elke tapes en zo. En ik stap erin en ik zeg, kijk even muisje en ja, dat vond ik leuk. Nou ja, en dat weer meteen een klik, echt, hupsakee, instant klik. En toen heb ik hem daarna vreeg ik kijk werken met Gert Senema, hij kan een plaat maar maken uit Grijpskerk, muziek in het Westerkwartiers. En daar heb ik een analoge plaat maar maken. Dat heb ik hem belt. Kunnen we dat bij die dan? Dat vond ik een heel mooi idee. Dat wij maar de jongens uit Grijpskerk naar Utrecht daar op schoolreisje, dat is geweldig. En daar hebben we in de studio van dat wie het Nije Kaitopia, dat wie in Tivoli, dat bestaat nou ik niet meer, hebben we daar een opname maken, een plaat. En die gearworking bij Martijn, ik werd hartstikke mooi. Analoog mixen op een analoge desk en opnames op tape. 24 sporen tape. Dus dat was zo mooi dat ik toch, had ik daarnaast wat wandel, dan ben ik Martijn er maar bij. En dat wie dus wederzijds, hij wil echt met die komen. Hij zei echt letterlijk, ik kom er aan. Dus, en daar letter stierde bij mij mijn bus vol analoge rotzooi. En heb ik hem 24 stikken jaar litten tot hij mij smeekte of het oude merse koer. Toen had er 8 stikken uitzocht. En daarna de 2 keer. 4 dagen. Voor elk stuk hebben we een die mixed bij me wist. En hebben we dat dus in mijn eigen studio analoog mixed. Analoog naar tape. Mooi alligator tape die leest. Juist op dit stuk. Hele lange, die trombone had altijd een hele lange stut. En dat moest ik live in de mix moest ik dat. Maar een voetpedaal moest ik dat insturen.
de mix bij Martijn is ik altijd een uitviering. En net, het programmeerst hem net, het is een performance. En dat is het leuke. Er zit echt hoe de hele... Bijna een soort live-opname. Ja, klopt. Precies, ja. Dat veelt gewoon. Op een of andere manier zit er een soort van actualiteit in altijd. En dat wie mij die plaat van Gerts aan, dat wie bij deze plaat ik. En dus, het is echt bewust. Hij zie ik de hele tijd op de mengtafel een knopjes te draaien en weet ik vol alle dingen te doen. En dan daarna, als er zo'n mix dan clear weer, dan komen we naar Lucie op. Vinden we het goed, vinden we het net goed, wat met roos en zo. Echt een heel proces. Heel mooi. Ja. Waarom zweerst u zo bij dat analoge? Nou, jij is het net. Ik vreeg het hij. Ja. Ja, nou, het kan het vanzelf. Ja, ik zweer er net echt bij. Deze plaat is qua concept analoog. Dat is de hele elektronische muziekbroekst. Hè? Ja, maar de meeste elektronische muzikanten hebben een analoge mengtafel staan. Dat is gewoon... er komt een soort van leven bij in de muziek. En dat kist... Wordt het toch te klinisch? Te klinisch, ja. Te keel, te keel. Nou ja, dat hoeft net. Te veel nultjes, eentjes en bliepjes? Zo'n nulletjes en eentjes, dat juist. Dit is hetzelfde als het verschil tussen een analoge foto of een digitale foto. Hoe heeg de resolutie is van een digitale foto. Het bloeien allegaar nulletjes en eentjes. Vanzelf, puntjes. En analoog, dan is het één ding worden. Ja. Nou is er een theorie dat wij allegaar nullen en enen binnen, hè, de snaartheorie. Als het even terugredeneert, ben je al je verzameling cel uit de sterrenstelsel. Ook, maar toch denken de mensen dat analoog meer een menselijke, de mensen meer oorspreekt eigenlijk. En de beleving is dus oors, daar gaat het eigenlijk om. Daar gaat het om. En toen had er nog een emotie bij. Ja, absoluut. Ja. Ja, zeg, minimaal... Want kist in dit soort muziek dus nog emotie krijgen. Het zit er vol maar. Ja. Maar hoe pakt dat om? List dat gebeuren of hast dat van tevoren in de holle? Ik denk er net nog naar. Nee, dat emotie. Zeg, emotie, mijn emotie. Het is een soort van abstractieproces. Mijn emotie is net belangrijk. Het gaat over de emotie van degene die het jaar. Dus, maar dat is voor alle kunsten. Een acteur zit op een podium en die moet ik net elke keer goed als hij een hard gaat, want dat ging gewoon net. Dus de emotie, de emoties van de performer, daar wordt een soort van abstracte vorm voor. Die wordt in abstracte vorm jitten, zeg maar. En dan komt daar een product uit en dan hopen we als performers dat de mensen daar een emotie uit halen. Dat kan een hele oor-emotie wezen. Dat is mooi, dat is prima. En dan kan ik... Dus daarom heb ik altijd titels die niet zeggen van dit is een wandeling door de bergen of zo. Daar hoor ik net van. Want, misschien vinden wel mensen die vinden meer dat het een reis onder water is of zo. Of, ja, er wordt net een blauwe of een peerse olifant in de kamer creëren. Nee. Dus, het is hier, dus we hopen dat er emoties opkomen. Maar het is altijd... beauty is in the eye of the beholder, zeggen ze. Maar music is in the ear of the beholder, zoek ik dan zeggen. Ja, schreeuw dat maar op. Maar is er maar een tegeltje van. Die zijn op een tegeltje. Written bij Joop van der Linden. We hebben weer een nummer van Draaiing. En nogmaals, als je kijkt in Skekelen. Hij komt mij een prachtige soloplaat doen. Is echt een project worden. Goed een uittocht, goed uitvierd. Ren nog om eens een keer een uur zitten gaan en eens een keer wat oors te jaren. Dan doe je misschien wet binnen. Maar dat maakt het juist zo intrigerend. We beginnen het noemen Shifting. What's the story? Ja, dus dit is wel een titel die Alex net zo volle maar de muziek te dwaan had. Shifting, ik ben een patroon dat ten opzichte van een patroon verschoopt. Dat is het Alex. Dat is shifting tussen patronen, maar dat is Alex net interessant. Maar daar komt de titel bij. Ja, is gewoon best een stik. En hier heb ik Gijs op vregen om een solo te spelen. Die kan mij een hele grote jazz solo gewoon. Ja, Gijs is van Amsterdam Classical Band. Gijs is de trompetist van Amsterdam Classical Band. Goeie collega dus. Hartstikke goede collega. En die had die solo spelen. Hij zei, nou dochter maar was. Toen hebben we 12 treinen Noorden voor het middenstuk. En dit is wat concreter, dit stuk. Er zit ik een beat in en het giet ik ergens in. En uiteindelijk is er een hele virtuoze basgitaarpartij van ondergetekende waar ik heel trots op ben.
Shifting komt van, ik zit maar even gewoon, de nieuwe plaat van Joop van der Linden. Muzikant. En dit is echt zo'n project waar hij met hart en ziel indoken is. Een verzameling noemers van een hier of twee treien bij elkaar. Martijn, de producent, had hem geholpen in ieder geval om deze plaat deel te zetten. Ik heb hem kregen op vinyl. En we gaan gewoon, oude jongens krentenbrood door plaatjes draaien. Ja, in dit leuk. uur. Leuk. En probeer je een beetje te vatten wat deze plaat inhoort. Maar zeg ik net de volle dwaan, want je mag ook net alles uitlezen. Natuurlijk vind ik. Net te vol uitleggen. Nee, je mag ik net de volle uitlezen. Dit weer het favoriete stuk van mijn zoon, dat moet ik nog even zeggen. Oké. Ja, er zijn wel mensen die het mooi vinden zelfs. Dat, nee, nou, hij vindt het echt, dit is zijn favoriete stuk. Dat vindt Ik zie me altijd vreemd, want du hast zo'n rieke gereedschap. ja. Kist eigenlijk om mogelijkheden. Van instrumentbeheersing tot in producerskip, van het componeren. Ja. Hoe brengt dat waarom naar deze plaat? Want wist toen net gek van de mogelijkheden. Er zijn best volle mogelijkheden. Ja. Dat klopt. Ja. Dat is net altijd een luxe. En dat alleen nog maar meer. Ja, dat is altijd een probleem. Maar dat is ook een probleem als er alleen nog maar een papiertje en pennen zit. Want er zijn zo volle mogelijkheden. Er zijn maar 12 noten zitten ze dan. Nee, dat is echt net weer. Er zijn echt zo verschrikkelijk volle combinaties mogelijk. Net alleen tussen de noot, maar ik ritmisch en zo. Dat moest ik altijd een soort van beperking opzoeken. Dit broek ik wel, dit broek ik net. En op een bepaald moment is het makkelijker om bijvoorbeeld maar één synthesizer te hebben. Dan is het gewoon dat ding, of één gitaar. Maar ja, zo werkt het net meer. Alleen nog, als je gewoon maar een ding aan de gang wist en dat wordt wat, dan kies je dan ook zeggen, nou, ik hel je er wat bij of ik hel je er niks bij. En het is misschien wel het vakmanschap van de kunstenaar, het is een groot woord, maar gewoon om te zeggen, nou ben ik klaar. Ik heb een heel mooi schilderij van een Afrikaanse schilder, dat die in het museum in Wenen, en die hier net aanmaken. Die vonden gewoon dat het linkerdeel weer kleer, maar rechts hier nog de potloodstrepen en een beetje invult, maar net alle weer. En hij vond gewoon dat het wel goed was. En dat had een heel soort indruk op mij maken, want dat moest gewoon als uitvier besluiten, nou is het kleer. En hoeft niks meer bij. Want waar had dat in dit geval die in? Bepaald nood. Ikzelf. Bol, hè? Ikzelf, ja. Net Martijn? Martijn had zich een beetje mooi bemoeid. En bijvoorbeeld er zit hier een pianopartij op, die hebben we nog bij de mix inspelen. Maar dat was mijn idee. En hij had wel hij wil wat dingen met tape delay en zo aan en alle technische dingen dat ik nou net op praten zal, want dat is net zo interessant. Maar hij had wel een heel soort van dat soort dingen erbij betocht, maar de vorm en de instrumentatie weer altijd clear. Dat hij gewoon zelf betocht. En dat is gewoon, nou ja, op een gegeven moment is het gewoon goed. En dan moest er niks meer aan. En het is dus heel lastig om dat moment te vinden, maar dat geldt voor alles. Het is haast een duivels dilemma, hè? En ja, nee, eigenlijk is het gewoon intuïtie. Intuïtie gebaseerd op ervaring. En veel zit gewoon. Op een gegeven moment veel nou is het clear. Dan moet er niks meer bij, want dan wordt het te volle. Of nou mist er nog wat. Dat is het spanningveld. Wij staan als makker van dingen maar workers. Is van tekst, ik zei, ik had het maar Elma Oerhoorn. Elma de Kuiper, de geweldige Friese dichter, werd de Aasten nog goed praten zullen, denk ik. Spoiler alert. Maar daar heb ik ook een gedicht. Hij maakt het aan gedichten. Hij is het net in de gaten, maar er komt altijd een punt dat je denkt, hé, nou is het clear. En dat wist van tevoren net, wist ik net wat er nog nodig is, maar dan komt er een moment, dan is het gewoon al. Dat geldt net voor iedereen, want ik praat wel vaker met dichters en met muzikanten. Ja. En ik ben ook nog muzikanten zien komen. Ik kreeg geen idee wanneer ik stapje moest. En ik weer bleed dat Noor het voor mij bepaalde. Ja, nou, dat is ik wel wat vanzelf. Daar ben ik net Of dat de verheven. producer van de studio zei van ja, jongens, zit al in de oerhoorn. Of nou extra yield kost je nog weer horen op. Dus ook dat idee. Ja, oké, maar daar ben ik vanzelf ik meestal niet vissen te vallen erbij. Hel je wel. Dat, Nou ja, dat bedoel ik met mijn beginvraag. Van het zou volle spullen in die gereedschapskisten zo. Er kan altijd nog wat oehennen. Ja, en Er kan altijd nog wat bij. er kan altijd nog wat bij. Er kan nog een laagje bij. Ja, nog ja. een extraatje. Dit. Ja, nou ja, ik ben dan trombonist
voornamelijk. Maar ik heb maar voor 2 stikken betocht dat er een trombone bij moest. En voor een paar stikken heb ik een gitaarpartij bij betocht. Maar die vind ik allemaal vaak heel subtiel. Ik hoor wel van dat... Het is net minimalistisch. Dit is geen minimalistische muziek. Het eerste stuk wel, dat is alleen nog trommels en gitaar. Maar... ik ken het virus net zo goed uitlezen. Het is gewoon het gevoel dat het van nou is het goed. Ik moet er net meer rond van, dan gaat het stikken. Dus die plaat is echt letterlijk clear, zodat hij je leidt. Ja, Ingepakt en wel. ik ben er voor 98% tevreden over. 98%. Ja, maar dat is rond te vertwijfel blijven, hè? Ja, twijfel jij erbij. Ja. Ja, mensen die net twijfelen, dan ben ik geen leuke mensen. Net minimalistisch, maar ik had er wel een redelijk Philip Glass gevoel bij. Is dat een inspiratiebron? Philip Glass heb ik wel naar luisteren, dat ken ik wel, heb ik wel uitvierd zelf. Nee, dat weet ik geen Philip Glass. Maar ik heb er wel platen van. Maar dat is te repetitief. Dat is echt minimal music. En, Die herhaling zit je net die zo herhaling zit je net zo vol in. Nee, om de kijk te noemen, hier dat zei ze kan met 12 brutsen en daarna exact ja, maar omgekeerd. bij Philip Glass ben je dan patroontjes die het de hele tijd weer juist. Ja, een kortere spanningsboog als het ware. Dit is hetzelfde stuk, gewoon 2 keer. Nou ja, net hetzelfde stuk, maar dit is gewoon een herhaling van de melodie. Ja. Nee. Komt het dan toch dichter bij een Alessandro Cortini? Ja, Alessandro Cortini dat heb ik ontdekt. Dat is een... Ja, ik ben natuurlijk met de kans van tevoren hoor van als er wat oorsdraaibers van een oorartiest, door dan dit. Ja. Dus wie op die eigen voorstel. Nou ja, er zijn heel veel mensen die snappen het verbond net tussen Alessandro Cortini en wat ik doch. Maar ik heb die plaat gecreëerd en dat was echt een bom voor mij. Dat was echt van, dit is mooi, dit klopt gewoon. Een nummer of een album? Dat is het album werd het noemen van komt, dat was een draaien. Maar vooral dit stuk, er zit zo'n opbouw in en zo'n sound, zo'n sfeer. Dat vond ik echt heel mooi. En het is net kil, dat is het bijzondere ervan. Het is, jij is maar eens, dan kunnen we er nooit over praten. Amore, Amaro, Alessandro Cortini. Amore, Amaro, Alessandro Cortini. Intens. Dit. Intens, ja. You like it or you hate it? Ja, ja, precies. Het zijn altijd die Italianen weer. Dit is ik een Italiaan. Ja. Hij bent nou in Berlijn, maar hij ziet vanzelf heel lang in Amerika. Kist jaren wat hij broekt? Nou, ik ken het wel jaren, maar ik weet het niet. Dat het is een beetje vals spelen. Hij had dus die hele echt dure synthesizers uit de early synthesizer tijd. Hij had Mooks en weet ik volle allegaar voor Goodstein. Dan kist een huis van een keepje van zo'n synthesizer. Maar het juist wel, dit zit bijvoorbeeld een ritme in. Dat kan alleen nog maar mij zijn, of dat kind maar meer dingen van, maar dat komt toch hoe die synthesizer werkt, zeg maar. En ik die sound. Maar ik werd het analoge, juist ik, dat hij net alleen die synthesizer maar broek, maar het gaat toch een tafel heen en die had het ongelooflijk op zijn flikker, jong. Dat hij mangelt het ik alweer.
Toch is het analoge proces in deze muziek heel belangrijk. De synthesizer alleen nog is een keel ding. Maar er komt een soort van rond omheen. En dat doet hij echt heel goed. Nou, en dit nummer, je moet er een gevoel voor hebben, maar het maakt je smaak wijs. Maar dit drukt die straat wel even tegen. Ja, hij weet je wel echt. Nou, dit En doet bijna pijn. Weet je wel. En dan denk je, nou is het wel kleren. En dan dat is komt dus er die nog wat bij. emotie waar ze toe hast. Ja, dat klopt. Ja. En het moest het gewoon... Alex moest het heel loerd omzetten. Het lucht uitwaan. Tikke joint erbij, dat wie die eigen idee. En dan gewoon ondergaan. Het is, ervaren. Gewoon die muziek ervaren. Hoeft ik net door nooit te denken. Dat vind ik met mijn eigen plaat. Ik moest er net door nooit denken. Ik moest het gewoon ervaren. En als het net mooi vindt, dan is dat ik een ervaring. En als het denkt, nou kind wel even naar de oors, dan is dat ik een ervaring. En als het denkt, nou, dit komt aardig om je heen. Dit pakt nu wel, dan is dat ik een ervaring. Het is een soort van uitnodiging van, nou, ga er eens voor zitten en luister je gewoon eens naar. En zonder oordeel, hoe komt het op mijn oor? Wat doet het maar mij eigenlijk? Dat is wat ik in muziek jaar en wat ik zelf ik probeer. Onleiding om die te doen is de plaat die je van mijn oors leidt. Ik wil ook nog een stukje draaien van het laatste nummer. En dan leven we het oer de verbeelding van de meesten. We komen er zeker nog wel op waarom. Want aan het eind van het programma hebben we nog even een oorproject. Wist ik met de aan best. Ja. Ik wil even een stuk van Duality nog draaien. We laten eerst even wat jaren. Maar toen aan even nu het lezen hoe het zit. Duality van het album van Joop van der Linden, die dezelfde naam mij kregen had. 44 toeren, maar smaal spelen voor de beste loodskwaliteit. We hadden er Joert even hoor, maar het toer is ook al hartstikke voorbij. Duality, dit is echt een eindstuk zoals het in de holle hierst. Maar om het eind nog even, doen eerst het verlossing. ja. Zeg, ik ben katholiek vanzelf. Het zit er altijd wel een beetje in. Nou ja, ik ben katholiek, dat is nou net zo actueel meer. Maar dus muziek is ik spanning opbouwen en loslaten. Dat verlossing, dat is ik een soort van... er komt een verwachting. En die verwachting, dat doet wat mooi. En in dit geval komt het helemaal op het eind. Dat is een idee van Martijn trouwens. Komt de pianopartij achterstevoren met waarom. Heel zachtjes even. Als een soort van... voor mij viel het als een soort van verlossing. Wist verlost van het stik, Alex. Nee, maar de spanning gaat trouw. De spanning wordt opgelost. Daar. En omdat het zo let is, werk ik echt heel lang geëxperimenteerd. Maar hoe let moet het worden? En in het begin ging we volle jaren, maar hoe letter, hoe beter. Wie het kwam je achter. En dan heel even dat idee. Maar dan heeft dat hele lange, die sturt van het stik. Die net gewoon ouder in, maar dan komt er toch nog weer even wat waarom. Dat voelt voor een beetje als een soort van verlossingsmoment. Intrigerende plaat, intrigerend verhaal.
wat gaat je verder met dwaan? Hij is clear, hij is uit. Een heleboel verkeep je. Ja, Ja, en mooi ik maar worden. ja, smoor ik maar weer en dan nog een Maar paar. was je nog iets mee? Ik bedoel, is dit eens een keer live performen nog? Of? Nou, dit is heel lastig live te doen, want ik ben maar alleen nog vanzelf. Ja. En dus ik heb er wel een uittocht. En ik denk dat ik zeg je nou, komt er nog orenmuziek. En ik wil eigenlijk de volgende plaat zo maken dat ik die live uitvieren kan. Maar misschien net alleen nog. Misschien, dat weet ik nog net, maar orenmuzikant. Misschien wel Gijslevel, want die doet heel soort met elektronica en zijn trompet en zo. En ik heb zelf het project met Elmar. Ja, nou, ik heb nog hier een nummer van draaien. Het is een beetje preview, want Martijn de Sissen met Elmar Kuper, de dichter. En jongerijk overigens van de Tigers van Grunterp. Intrigerende kunstenaar. Daar haast een plaat mee maken onder de titel Moord, Veer. Krijg je zelf op een cd'tje zelfs. Maar hij is nog net uit. Wat is dit en wat ben je van doel? Want hij is clear dus. Nee, dit is een preview. Oh, Dit dus echt preview. Ja, dus. zeg, hier heb ik het een preview van het artwork. Dit wordt moet aan. Ja, hoogst een soort karton. Karton dingetje en dan komt die plaat even bovenop te lezen. Oké, ja. En dan komt er een boekje in en dit boekje is te lieds, maar dat heb ik juist eruit draait. Dat komt en daar staan dan de gedichten van Elmar in. Dat zo kijk, is de songtekst met nou de gedichten van Elmar of bent? Ja, dat ben ik gedicht van Elmar. Het is echt een gearworking. Ik voel zijn teksten zo goed bij de Tigers dat ik dacht, ik was vaker maar een werkje en ik hier vanzelf die 24 stikken. En dan weer ik stikken bij dat ik dacht, dat zie zo heel mooi werkje met teksten bij. Dat ik hem een keer vreeg, kom eens bedel bij mij in de studio en dan hebben we er een keer over en hij vond die muziek heel interessant en hij wilde wel graag mooi doen. Dat toen hebben we er een paar stukken uitgekozen dat er teksten bij zocht had. Maar toen ben ik maar nee stikken aan de gang gaan. Ik heb bijvoorbeeld gedicht declameren lid, maar een kliktrack. En daar heb ik later muziek bij maken. Ja, het is weer hetzelfde idee. We hebben ook wel een mooie muziek maken. Of mooie dingen maken. Dat is eigenlijk het idee. Er zit net een plan achter. Maar ik heb wel het idee, misschien kunnen we dit live doen, want het is wel leuk. Dat kan wel goed. Meer informatie, Joop Linden, joopvanderlinden.nl.com. Ja, joopvanderlinden.nl, dat is een oor. Daar koek ik niet meer bij. Die wil er niet meer. Maar joopvanderlinden.com en dan kist ik de plaat bestellen. Vies daarvan. Hartstikke mooi. En de plaat, in ieder geval van Joop van der Linden, solo is uit. En hij zei dan, en ik zal nog één keer citeren: play at 45 RPM or bad things will happen, really bad things. Dan zit ik gewoon play or die. Ja, daar ben ik een metalhead voor. Dank u wel, succes. Oh ja, graag gedaan. En dit binnen de beide heren Elmar en Joop van de plaat die nog uitkomen, Mat. Moet ver. Ja, die komt nog uit. Dank u wel. Door Robs met ta. Door Robs met ta. Ik lees me besteen over. Smart worden. Als wonderol je uit. Door Robs met ta. Die loer draagt 4. Ik wacht je als een laan. Op de poesters uit die moelen. De Robs met ta. De Robs met ta. Rijnt het verwieten. Rijnt het verwieten. Ik zal doen ze. In diggels. Doen ze. In diggels. Maar fijn. Fijn. Ik bedroog magie. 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 Ik draag die leer. Die bonken binnen diers. Ik draag die leer. Het woord scoort de eer op. Het woord scoort de eer op.